We hebben dus ook afgesproken met de districtsraad en met mijn ADS dat we van ons zijde uitkijken naar percelen, gronden waar deze mensen ondergebracht kunnen worden. Heeft u een termijn hierbij aangegeven? Nou, ik heb aangegeven dus dat zij alles wat zij gepland hebben, dat zij dat afoogsten en niet meer planten. We kunnen rekening houden met een afoogsttijd van een maand, 6 weken. Maar DC, er komt binnenkort een controle bij SBBS. Hoe gaat u daarmee doen? Hetzelfde wat ik hier heb gedaan. Ik zal ook daar als districtsvader moeten verzoeken om een beetje soepel om te gaan en een beetje op mij te rekenen en te vertrouwen dat ik alles in de gaten zal houden, dat ik vastgekoppeld aan een termijn dit euvel zal moeten verhelpen en dat zij kunnen rekenen erop dat ik de certificering niet in gedrang laat komen. Wat heeft deze meeting u gedaan? We hebben gezien dat alles ordelijk is verlopen terwijl de boeren buiten verhit waren en ze zeiden van ze zouden niet vertrekken en dit en dat. En ze zijn hier allemaal zo rustig naar binnen geweest en ze zijn willing om te vertrekken. Wat doet dit u? Mevrouw Asja, kijkt u. We hebben vaker dat we tot mensen praten. En je moet niet tot mensen praten, je moet met mensen praten. En ik heb met ze gesproken. En zo gauw je liefde en respect hebt voor je medemens, dan kan je alle landen bezeilen. Meneer Ganga, u bent een van de groenteverbouwers, grootste groenteverbouwers bij SBBS. Eerlijk gezegd, bij mij gaat dat probleem niet opgelost worden. U wilde nog blijven op de dam?
niet dat ik wil blijven, maar ik zeg de waarheid. Als meneer Siewrat van de SBBS op de irrigatiedam plant en 3 tot 4 ton pampoen aan meneer Ganesh levert, zegt men, dus die pampoen van hem hindert die bakoven niet, maar die van ons wel. Dus keer tot keer is meneer Siewrat wil dat op die dam van ons komen om te planten. Maar iedereen gaat weg moeten vandaar. Dat heeft de burgervader concreet aangegeven. Als het zo is, dan zou ik zeggen dat de burgervader een eerlijke oplossing kan noemen. U bent tevreden met de oplossing wat de burgervader heeft aangedragen? Ja, dan moet iedereen weg. Dat heeft hij ook gezegd, iedereen moet weg. Ja, ik ben akkoord.